Zo komen er honderden belangstellenden naar de Iependij van Damen in Burgum. Kinderen het woord? Ja, het moet even leren, hè, maar misschien zit er niet in van de toekomst. De skipsbouw ontrint de malaise net. Werven in bijgelijks de Lemmer, Stroobos en Burgum kunnen nu nog gebruik maken van een soort van crisisregeling. Grote rederijen kunnen samen met belastingvaardiel yield van de bank krijgen en skippen bouwen litten. In kwarten praat de Tweede Kamer over verlenging. Cruciaal, want oors verwacht de Friese skipsbouw hudde klappen. Nou ja, dan hebben wij inderdaad een acuut probleem. Want wij hebben nou, zoals dat lieket tot in volgend jaar werk. Nou, en het is nou ons langzamerhand hier dat die ontsluiting komt. En de reden is, ja, die twijfel ik. Die wacht ik even hoe het nou, wat gaat er nou gebeuren. Hè? Op deze werf van Damen binnen goed 80 mensen in dienst. Maar vanzelfs binnen direct nog een soort talleveranciers. Je hoort lid Elsen zien wat haar werk inhoudt. En de jeugd vindt dat maar wat nieuwsgierig. Omdat er heel veel leuke dingen zijn, zoals skippen en de kun je heel veel dingen dwalen en zo. Net sinds de onwisse toekomst zit de sector wol te springen om goed oplaad vakpersoneel. Deze week hadden skipswerven daarom met het onderwijs een overeenkomst tekenen voor een nieuwe opleiding. 4 weken werken ze hier, dan gaan ze 4 weken naar kwallen. In die 4 weken gaan ze... In die 4 weken dat ze werken, gaan ze ik in de kwallen. En zo wist dat al. En op die manier hebben ze dus praktijk en leren. En gaat tegelijk op. En op die manier ja, krijgen we denk ik goede skatebouwers. De zandtierige Jeffrey docht maritieme techniek. Hij had mij werken aan deze 2500 tonner van een Engelse klant. De tredde in een serie en geschikt voor op zee met een verstelbestuurhoes. De jonge dokkemer had de leefde voor de skipsbouw voor zijn paken mij kregen. Buizen en olie bijvullen, ja, in de metaal, van alles wat. En als het gewoon bedrijf was, dan ja, dat vind ik net zo veel aan. Ik wil gewoon echt in de skipsbouw.